gasten, want het is weer vaste. Lovend hij in Limburg Hoos, want vastelovend gasten is begos. Vastelovend gasten, want het zal weer vasten. Lovend hij in Limburg zien, en wij is toch de Pipo bij Jolien. Hatje! Ja, Frans, want zo goed kijkt, dan kent ze hem, want hij was jarenlang de vaste tapper hier bij vastelovend gasten, Huub. En hij is druk. Huub, waar ben je alle tijd geweest? Ja, ik ben met pensioen gegaan. Hebben ze de andere invulling gegeven? Hè? Maar u kent nog tappen, hè? Oh, dat verliest ze niet, hè, denk ik. Nou, Wie is het om druk te zien voor dich? heel leuk. Geweldig. We zijn erg blij dat ze er maar best. Het is natuurlijk weer een bomvolle uitzending voor het LVK. Guus en Anja zijn hier met een schemerlamp. Duo Angers en Angers is hier. En we hebben een tackle in de studio. Ja, een tackle. Hey, vastelovend gasten, hey, want het is weer gasten. Lovend hij in Limburg Hoos, want vastelovend gasten. Vastelovend gasten. Vastelovend gasten. Vastelovend gasten. Ja, kijk, het is allemaal live gezongen. Straks in die tent van het LVK, sorry, dat paviljoen, daar is het niet live gezongen, maar daar is het wel ook een enorm feest. Vandaag is het natuurlijk LVK Vrijdag. En Ruud Klein, onze vliegende verslaggever destijds in Heerlen op dit moment. Ruud, wat is de acute situatie op dit moment in de binnenstad van Heerlen? Ja, ik beloof dat het heel leuk zou worden, Frans, maar het is eigenlijk een ganz klein beetje uitgestorven. Sorry daarvoor, we houden dus gewoon in het paviljoen moeten zien. Want hij is eigenlijk echt gewoon geen fleut mee te doen. Of toch wel? Ja! En er is er nog een ganz kleine verrassing. Want ja, daar had ze ganse week met peruken door de studio gelopen. Ze worden blond, ze worden lang en ze worden sluik. En Heerlen hou één groot vraagteken. En dat vraagteken daar hadden we een uitroepteken van kunnen maken. Want kijk is weer vanaf het gewoon op de LVK-muntje. Het is Emiel zelf. Emiel, dat er van eerlijk zien, dat is gewoon bezeikt. Nee, dat is echt waar. En het is geen hoax. Ik snap dat iedereen noemt, maar gisteren pas kreeg ik groen licht. Echt waar, van de 3J's. Dankjewel Volendam, dankjewel 3J's. Fantastisch. Want Emiel zou met de 3J's gaan optreden, had ook contracten, verdient om miljoenen en miljoenen euro's. Het duurste LVK ooit, ja. Maar dit werd zijn duurste LVK ooit. Hij is er gewoon bij vanochtend. Dus alle lui die nu met blonde pruiken nog heel op weg zijn op Nou, één miserabel is dat bij, hè. Gooi ze maar uit de dakraam van de bus, want het is net nu. Hij is er zelf. Ja, ik vind het eigenlijk nog steeds ongelooflijk, Ruud. Moest playbacken, dat weet ze, hè? Playbacken, maar is wel live op televisie, toch? Live op televisie playbacken. Live op televisie playback. Oké, Franse pre-party gaat je even durig nog. En we moeten zo meteen nog even het plein oversterken. Want er is toch een feestje met een paar lui uit Noord-Limburg ook. Misschien is dat ook leuk. Kom er zo bij. Misschien ook wel leuk. Je weet zeker dat het niet Beppie is met een blonde pruik, Ruud? Heerlijk, dankjewel. Ik zal ook even vullen, wacht. Nee, dit is niet Beppie met een blonde pruik. Het is echt goed. Dit is Pien. Ja, dit was echt Pien. Oké, we willen alles natuurlijk vanuit hoog op perspectief zien. En daar hebben we altijd die mesfeur die dan in dat ding klimt. Meneer, jij ziet er nogal hoogtevrees ontberend uit. Dus ik pak ook vast de padja van die tijd nog niet. En Michwal, geen mug naar boven klimmen. Wie heet je eigenlijk? Net als tegen Frans. Dat zien de mooie mannen. High five. En dat wil nog hoger, want jij krijgt de helm op met de drone cam. En je hebt ook al een beetje het murfje van een kloon, maar als je dat nu nog opzet, dan ziet jij toch kloondrone. Oké, helm op. Even kijken naar de pentjes die voor nog stonden. Ja, even winken, even allemaal winken. Ja. En nu kijken of je Jolien kunt ontwaren door ergens bij het hoofdpodium. Frans, hier binnen. Zie ze mij. En vooral zie ze al die prinsen en prinsessen die hier zijn. Begin met te lopen. Wat is uw naam? Solveig. Ja, pas op met het opstapje en doen. Marley. Loop maar. Bente. Ja, allemaal uit Wilder. En de grote prins en prinses hier moet heel even wachten. Want met u is het bijzonders aan de hand. Natuurlijk het feit dat ze prins en prinses van Wilder zijn. Maar hier werd ook nog eens 50 op carnavalsmaandag. Ja, een grotere ramp kan zich niet bedenken, geloof ik. Ja. Wie gaat je dat in godsnaam managen? Dat weet ik nog niet. Laat het maar gebeuren. Ja. Ik zal tegenop. Nee, we op de tapgeheim staan en alle lui zijn welkom. Dus laat het maar gewoon wie een haren. Nou, ik bedoel, Oké, dat is duidelijk. Iedereen is welkom. Nou, Wilder op carnavalsmaandag. Leuk dat je er zit. Loop door, want we hebben nog veel meer prinsen. Bijvoorbeeld Oet. Waar komt ze ook alweer vandaan? Sittard. En van welke voetbalclub is ze fan? Roda. Kijk, grote prins, kom er ook even bij. Zit je ook fan van Roda? Nee, Welke vereniging dan? de beste vereniging van gans Nederland en dat is PSV natuurlijk. Oké, goed. Dan voor het nemen u voor voetbal hebben hier zit eigenlijk pas uitgeroepen, hè?
afgelopen weekend. Ja, dat klopt. Zaterdag zijn we uitgeroepen. Een heel schoon zitting in Oase. En ja, wel fantastisch natuurlijk om zo te mogen beginnen. Vers van de pers sinds hij loopt door, want we hebben nog meer prinsen. Bijvoorbeeld de prins van de Penkes. Hoe landgraf, ja, hier zit Marleen, hè? Ja, ik ben maar alleen. Ik ben een vrijgezel, dus als er nog een prinses is die zich aan wil bieden, wat kind. Tinder is gaan niet nu, die clubs gewoon L1 vastelovend gasten. Du bent nog echt actief op zoek. Actief op zoek, ik kan altijd schrijven. Zoek mijn adres op via de website van de Vastelovensvereniging, geen probleem. Ben je op zoek naar een bepaald type, een bepaald profiel? Ben je nog vrij? Nee, dat weer lastig. Goed, de volgende prins, Oet Ol. Dat is een bijzondere. Er had een kleine brandweervrouw bij zich. Hoi. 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 Het is allemaal spannend, hè? Hier zit brandweerman, hè? Ja, dat klopt. Ja, en dan beste prins, daar hoeft ze er even niet aan te denken. Want deze dus steekt ze iedereen in een brandweermannen- en vrouwenpak. Ja, geweldig toch, of niet? Ja. Waarom? Ja, mijn thema is bij de brandweer en mijn thema is niet te blussen. En het thema hebben we allemaal brandweermensen. Dus dat is mijn dochter, de brandweerpers gaan. Dat is toch geweldig, of niet? Vanmiddag nog een brand moeten blussen, hè? Ja, Lijnvrooi ben ik ook nog geweest. Ja, was net op TT dus. Dat komt helemaal goed, hè? Goed. We doen het tussendoor allemaal. Geweldig. We zijn erg blij dat je daar zit. En ja, mocht er brand uitbreken, dan zijn we een goede hang. Komt helemaal goed. Wat is ook alweer het leukste onderdeel van dit programma? Niet te blussen. De bumper. De bumper! Ja! De bumper! De bumper! Welkom terug uit de bumper, dames en heren. Fantastisch jaar wordt het volgend jaar voor de kleine prins die uit Sittard kwam en fan was van Roda. Want hij kreeg eindelijk de derby Fortuna Roda van Doen Bezig. Proost voor Guus en Anja. Guus en Anja, die kent je natuurlijk, want die hebben ooit lang geleden het alternatieve LVK gewonnen met het slechtste vastelovensliedje van het jaar. Maar dat liedje was zuur tof, dat slechte liedje, dat we het nog steeds erover hebben, dat we nog steeds zingen. Schemerlamp van 60 watt, 60 watt. Wat is dat voor een liedje? Waar zit de kracht? Wie heeft het verzonnen? Nou ja, allemaal dat soort vragen. Eén antwoord alstublieft. Ja, het is verzonnen toen was ik 13 jaar bij ons in het dorp, te leven een jong. Een vriend van mij, die zag immer, doe best met schemerlamp. Alleen er was geen tekst bij. Dus zong alleen maar dat. En veel lippen hem achter hem aan, doe best met schemerlamp. Dan waren we 12, 13 jaar en we zongen dat over de buurt. En iedereen zag maar, houd toch af met die schemerlamp. Wat moet dat toch allemaal? Ik hoor mensen denken, ja, dat snap ik, die schemerlamp. Maar waarom 60 watt? Ja. Waarom niet bijvoorbeeld, ik noem maar wat, 40 watt? Ja, dat zongen die ook. Van 60 watt, 40 dat watt. zongen die. Ja, maar dat klinkt net 40. 60 watt klinkt beter. 60 watt is mooier dan 40 watt. En dat wordt toen in die tijd al jal gehad. Zijn lamp is van 60 watt. Dat hoeft al die moeilijk gehad. liggen. Ja. Heb je thuis ook lampen van 60 watt? Nog wel. Nog wel. Ja, Maar we meestal- gaan wel eens onder zitten. Ja, nog we eens. beginnen gewoon op 60 watt ledverlichting aan. Dat gaat niet zo lekker. LED-verlichting. Ja. Nee. Nou, het mooie is dus, je hebt wel het alternatieve LVK gewonnen. Worden echte vastelovend nog hoogtij viert. Ik waardig niet. Maar je hebt nooit... wat heb je dan in? Ja, die wacht even, wacht even. Ja, de kansgetalen. Doe goed. Ik proot niet hard. Wat is Ja, dat nou weer? wacht Sluit even, erop. Ja, Nee. Frans. Doe maar. Oké, zeg maar je hebt nog nooit het LVK gewonnen. Je hebt zelfs nog nooit meegedoen en je ziet eigenlijk volstrekt met dat soort nummers het geen maken. Ik bedoel, de kwaliteit. Je ziet volstrekt kansloos op het Limburgs. dat dacht ik toch. Maar het zou het niet toch graag zien als je door ene keer op die grote bühne mocht staan voor 15.000 man Oh. live. Dat zou wel ruig zien, hè? Ja. Dat is wel een druim, hè? Maar of het leuk is, weet we wel ruig, ja. En geen weet dat L1, dat vastelovensgasten, het programma is dat druime waarheid uitmaken. Dus we hebben voor ook de hoofdpunt van het LVK geregeld. En die mag alle liedjes uit het LVK gewoon playbacken. Ga staan. Fantastisch. Oh, wat is dat geweldig, hè? Kijk jullie allemaal. We hebben voor u, want je had natuurlijk geen liedje, dus we hebben voor u alle 20 LVK-finalisten liedjes Maar ken ze achter allemaal elkaar niet, gezet. Je hoeft niet te zingen, dan ze biedt LVK ook niet. Je moet wel playbacken en het gaat je nu doen. Succes! Dank je. Gezicht van Barcelona, het spreekt weer volop. Zo sterk.
come true voor Guus en Anja. Dus ook de emotie. En ook voor ons wat fantastisch om die liedjes in 1,5 minuut te huren. Hoeven we vanaf en in door het programma van 3 uur te kijken. Hebben we nu eigenlijk alles al gehad. Heel fijn. En was er dan, ze kregen nu eigenlijk de LVK Experience. Hè? Dus dat het publiek, dat is gans gek van eur. Maar zelf moeten ze ook van de bühne af door de green room. Want dat duurt er ook bij. Dus dan zussen die artiesten allemaal quasi leuk bij elkaar staan. Ze kennen elkaar allemaal niet liegen en ze gunnen elkaar het liggen de ogen niet. Maar ze moeten natuurlijk vriendelijk tegen elkaar doen. En aan het einde Turfkes tijd dan de concurrent. Angers dan Angers. Maar aan het einde Turfkes tijd dan, als het goed is, Guus en Anja. Tenminste, Jolien in de green room. Ken ze me huren, Jolien? Wat is op dit moment de situatie in de green room? Wordt die vraag Frans? Huur ze mij? Ik huur dich niet? Nee? Jolien? Frans? Jolien? Ik ben niet te praten. Dit is de Green Room van het LVK. In hele LVK 2017. De artiesten staan hier. En wat wordt het spannend, hè? Och, man. Dat is goed gegaan. De zenuwen. Wie ging het bij u, Angers en Angers? Ja, supergoed. Supergoed, Win? Supergoed, geen angst, maar toch spannend. Wat het nu is in die Green Room, toen moest gewoon de constant blijven lachen. Ook gewoon het slag ging, wanneer de uitslag slecht wordt. Mensen, vervelende collega's neven de hub staan. Wie deed ze dat nu? Wie blijft ze nu lachen? In tijden dat ze zich eigenlijk helemaal niet zo goed voelt. Dat blijft erop staan, dat smile. Anja, een beetje nap doen. Wacht even. Lekker neutje, wacht. Hey. Ja, gaat goed. Guus, jij ze kunnen lachen? Kijk of Angers goed dat ook kan. Ik kan ook de knip ook geven zo. Ja, perfect. Ik denk dat het tijd is en dat ze er ook klaar voor zien om de uitslag te huren van het LVK 2017 live vanuit Heerlen. SMS'en zien binnen, huur ik de bon, ik heb het niet meer geronseld weer. Hebben we de uitslag? Ja, kom erbij meneer de notaris. Ja, de uitslag. De winnaars. De winnaars van het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours in 1,5 minuut van Vastelovengasten van 2017. Oh, zo ja. Ik dacht al. Angers dan Angers! Anja, blijven lachen. Blijven lachen. We zijn gewend te verlezen. Dit is alternatief, jongens. Maar een gedrum. Het is uitgekomen. Een gedrum op het LVK-station is uitgekomen vandaag. Ja, zeker, we willen nu binnen. Heerlijk vind ik het. Geweldig. Wat een fijn gevoel om jullie hun drummen uit te laten komen. Ik zou zeggen, give it up voor de winnaar van het LVK. Angers dan Angers. En ga maken een winnende liedje gaan zingen op het podium. Snel. En klappen, dit zijn de winnaars. We vieren samen vastelovend. Iedereen duidt hier aan net. Het draait hier maar om 3 kleuren. Nee, er is geen zwart of wit. Samen vastelovend. Nee, het pak los, neem eens af. 1, 2, 3, af. Het is vastelovend. Alleen, nieuwe zotte kallen, niet eens de kastelein. Wil zo geel van dansen, nergens niet eens aan die zie. Als ze niet weet wat te zeggen, zing dan deze melodie. Van vieren samen vastelovend, iedereen dat hier aan weet. Het draait hier maar om 3 kleuren. Nee, dat is geen zwart of wit. Samen vastelovend. Nee, dat pak ons niet eens af. 1, 2, 3, af. Het is vastelovend. Iedereen is welkom met die vastelovensdag. Niet meer zoet gesloten, alleen maar lol en geen geklaag. Met z'n allen op het feest gewoon, is met z'n allen ook nog hoes. En als we nog niet klaar zijn, is het laatste feestje toes. Van vieren samen vastelovend, iedereen dat hier aan weet. Het draait hier maar om 3 kleuren, nee dat is geen zwart of wit.
en toe. Staan op en gaan naar boezen. Dit feestje is zo show. Hier samen vastelovend. Iedereen dat hier aan weet. Het draait hier maar om die kleuren. Nee, dat is geen zwart of wit. Samen vastelovend. Nee, het vak was niet eens af. 1, 2, 3, af. Voor vieren samen vastelovend. Iedereen dat hier aan weet. Het draait hier maar om die kleuren. Nee, dat is geen zwart of wit. Samen vastelovend. Nee, dat vak was niet eens af. 1, 2, 3, af. Het is vastelovend. Angers dan Angers, samen vastelovend, hippie, vastelovend gasten. Ja, en vermoeden natuurlijk naar Anne, onze razende reporter uit Rotterdam. Die kondigde vastelovend aan en vandaag deed ze dat in de Bush, in Koningsbos. Anne, heb je al een huis gevonden waar je aan kan bellen en met de zatenharmonie naar binnen kunt sturmen? Anne. Nou, de harmonie is zich aan het verstoppen. Dan gaan we hier eens kijken. Oh, ze hebben wel een mooie voordeur. Ga eens uit. Ga eens. Ik wilde eigenlijk vragen of dat we hier de vastelavond mogen komen inluiden. Zeker mag dat. Ja? Ah, kijk, zo hebben we ze altijd graag, hè? Schrok me kapot. Ik denk, wat komt er over de deur? Ja, ik zou ook schrikken als hij voorop liep, hoor. Maar, ja. En bij wie zijn we? Bij Yvette Aldenhof en Kate en Jay. Wat doen jullie normaal met de vastelavond? Ja, wij gaan op stap. Wij zijn niet thuis met de carnaval normaal gesproken. Dat zijn wij echt alle dagen vol op stap. En is het bij jullie... Oh, het paplepel ingegoten. Ja. Nou ja, dan rest ons eigenlijk nog maar één ding. Vastelovend samen! Oh, dat is heerlijk, zo'n rushmoment in de uitzending. We zijn net op tijd op rush gekomen voor de Quintse Prins! Bewegen! We gaan kijken wie de beste prins is van vandaag en die kreeg ook een onderscheiding. Ik hoor nog geen muziek, maar we beginnen gewoon met de Prinsenquiz. Die eerste vraag gaat over de uitzending van gisteren, een drama. Heb je allemaal gekeken? Drama. Katja Hens wordt geraakt door confetti, leden in het gashuis. Wie dacht het dood is leuk? Marij, ook zo'n ding gegeven van Tij en Marij. Nou, kijk wat er gebeurde. Oh, stop de muziek. Het was echt super happy. Super happy in het ergste. Bewegen, kom op. Het allerergste was, die hadden 7 optredens vanavond gepland stond. Nou, Tij werkt in het gashuis in Venlo, dus die hebben er keihard aan gewerkt. Nu is de vraag, is dat gelak? Stijt Tij, als we nu schakelen, live op een buurt of leed in de revalidatie? Stijt op de buurt. U van lekker, ik heb een assistent. Op de buurt. Nee op de buurt. Nee op de buurt. Zij zeggen nee op de buurt, jij zegt wel op de buurt. Laat me kijken, Tij, wat is ze? Au! Eindelijk voor de prins en voor PSV waar. Onthouden. Oké. We gaan even de kinderen. Kunnen we de kinderen even aan de kant doen? We hebben namelijk een schokkend filmpje, dames en heren. Ik weet niet of ik het meegekregen heb. Van Patricia Pai. Ik wil, ja. Publieke omroep. Het is ons taak om het te laten zien. Kinderen even omdraaien, niet naar het scherm kijken. Schokkend filmpje van Patricia Pai. Hier komt het filmpje. Ja, het is verschrikkelijk. Het uit overal pina's en analyses, maar het is toch. Nu hebben ze het over Patricia Pai gehad. En bewegen, kom op nou. Hebben ze het over Patricia Pai gehad in een talkshow. En daar schoof ook een strafrechtdeskundige aan. Die kwam over dat filmpje protten. Wie hoort de strafrechtdeskundige? Humberto Tan? Peter R. de Vries. Peter R. de Vries. Oké, let op de kuppen. Kijk wie de hit. Vrouw vijandig. Echt vrouw vijandig. Ook al omdat als je het dan erop zet.
Oké, allebei gaan punten, maar dat is voor PSV best. 2-0. Hey! Brandweerprins, hè? Ja. We hebben wat opnames van de brandweerprins. Ik weet niet of het zich nog kunnen herinneren. Maar de brandweerprins ging een buurtje blussen vanaf de brak. En dat wordt gefilmd door jongens in een flat. Als je luistert wat die jongens doen. Nee. Waarom moesten die zo hard lachen wie het door de boot ging blussen? Ik kan het ook even leggen met de collega. Ziet gezellig. Klein strulk of zo, ik weet het. Klein strulk, hè? Nou, Strulke ging wie Patricia Paai helemaal mis. Oké, laat maar kijken wat er gebeurt. Dat buurtje. Dat loopt iets weer. Nee. Ja. Je hebt allebei gelijk, maar toch geef ik alleen de punten aan de PSV-prins. 3-0, ja. De week daarna kreeg je een herkansing. Had hij het toen begrepen met zijn spel? Toen wel. Toen wel. Kijk of dit klopt. Laat maar zien. Kijk, daar komt de prins onderdoor is ze. Kijk, met zijn strogen. Wie hebben ze ooit prins kunnen maken? Oké, laatste vraag. LVK vandaag. We schakelen even de artiesten zien door. Die zien nog feest aan het vieren. Kijk, hey, in de tent, in het paviljoen in Heerlen. Dat is Christel van W3 met het roeie kleed. Dat is al flink gaas. Dat heeft er al genoeg gehad. Waarom moet Christel dit niet doen? Pooldansen, assistent, want tekent bakt er niks van. De brigade. Brigade, echt gewoon het paviljoen, hè? Paviljoen in Heerlen. Waarom moet Christel dat niet doen? Ja, waarom? Maakt niet zo goed, je krijgt toch de punten, maar kom! Ja! Kom maar eens Christel! Kijk, Christel! Oh! De winnaar van vandaag, de PSV-prins en zijn assistent! Ja, volgens mij gaan we nog één ding doen nu, hè? Want we willen wel weten, weer vandaag ga je het winnen op het de brandweer. Oh, nu durf gewoon met zo'n strol. Ja, is wel goed geblust. We gaan vandaag een taboe doorbreken. Taboe. Frans Weddingstoe, wie is die LVK-favoriet? Laat ik het toezeggen. We mogen dat niet zeggen. We werken bij L1, we zien volstrekt objectief, anders krijgen we gezeik. Ja, precies. Oh, sorry. Henk had dat probleem ook al jaren. Dat mag je niet zeggen wie hij het beste vindt, wie hij denkt dat hij gaat winnen. Maar vandaag werd dat anders. Henk, ga je bekendmaken wie hij het beste vindt. Ik kan eigenlijk niet, maar ga je dat doen? Heb ze Henk bezig? Ik heb hem bij mij. Wacht. Oh, ik ben benieuwd. Oh! Even aan de kant. Want Henk kan wel alleen maar kiezen hoe 2 LVK-winnaars. Nee, doe 20. Ziet er veel te veel, net als voor de uitzending eigenlijk. Dus we roepen nu even, kijk, dit zien alle potentiële winnaars van vanavond, alle deelnemers. En we willen vanochtend huren, wie zien de beste? Wie vindt de beste? Laat maar komen. Wie vindt de beste? Spingerspan, wat dan roepen. Haal hem. Oké. Ja. Hartstikke duidelijk. Ik heb genoeg gehuurd. Laat maar zien. Wij schreven de mensen nog veuren. Wij zien de 2 kanshebbers. Bjorn en Mieke en Miserabel. Kijk, Doris, Bjorn en Mieke. Doris, Miserabel. Wat frit hij Henk eigenlijk? Ja, brokjes. Met name brokjes. Eigenlijk net als de echte Henk Hover. Ja, precies. Oké, één brokje leggen we bij Bjorn en Mieke neer. En eentje bij Hermanie, Miserabel. En hoe gaat Henk, tenminste? Ja, nu gaat Henk bepalen. Volgens mij gaat Henk een lichte voorkeur. Oké, we moeten Henk even rondrijden, dat het de oriëntatiequiz is. Ja. Oké, dan gaat hij hier. Lekker meneer. De winnaar van het Limburgs Vastelovensliedjesconcours 2017. Bjorn en Mieke! Ja, het is duidelijk. Het is duidelijk, Bjorn en Mieke die gewoon winnen. En Germ Henkie, die kluifjes van Hermanie Miserabel hebben ze al weggepakt. We gaan snel naar Heerlen, want daar is de uitslag nog niet bekend. Ruud staat door tussen Heerlenaren en ook, en ook natuurlijk heel veel fans van niet-Heerlense finalisten. Ruud, waar ben je precies? Ben je in de tent of neven de tent? In een café nog, want ik had net Henk de tackle, daar had zijn werk gedaan. En dat weten de lui hij nog niet, want het is de fans van de winnende duo, Bjorn en Mieke. Ik ga eens even naar de eerste reacties volgen. Dit meneer Kunoot Venro, je komt er even bij. Zeker. Ja. Proficiat. Ja, dankjewel. Met de LVK-overwinning. Ja, dat hoop ik. Dit is het programma van Vastelovend gasten. Als zich toch gevraagd werd, dan moesten ze bewegen. Dus Oké, ja. En eerste reactie op de overwinning van Bjorn en Mieke bij de LVK. Ja, we staan in de poll op nummer 1, hè, dus we gaan vanavond... Ja, dat was net gewonnen. Oh, we hebben net gewonnen. Ja. Oh, dat is al op vandaag.
best. Wie wordt de busreis? Wordt goed? Ja, goed. Ja, goed. ja, lang maar we hebben het goed geamuseerd. Verlotte de bussen vuur hier en dan kennen we trucken naar Rooi, want ja, het is binnen. Proficiat. Ja, dankjewel. Ja. Dankjewel. We zien geweldig blij. Misschien toch even vertellen, eens even de lensreen maken of we komen van boete naar binnen. Wat gebeurt hij nu? Al die Leeuwen fanrooi zachten, ja, we gaan wel met naar Heerlen, maar het LVK is playback. Dan komen we in het vuur. Dus Bjorn en Mika een echte taak om nog even een concertje te organiseren. En die gaat hij in dit café zo meteen laten zien dat ze ook live kunnen zingen. We gaan even naar die kant kijken. Dit zit allemaal Leeuwen fanrooi. En wat ze gaat zeggen ook, de teletext 888, dan kan ze de ondertiteling vinden, dan weet ze precies wat u vergeet. Want ik ga verder geen idee en dat had de Lu een hele ochtend, maar dit zijn wel gezellig. Ja, je wel eens Ruud. We hebben eigenlijk alles al gehad in deze uitzending. Het net LVK, het echte LVK, Henk, de tackle, duo Angers en Angers. Wat? Guus en Anja! De Schemeland! In das Rötje an Düsseldorfer Tor. Du Tor nicht die Käge an den Tod nicht ganz klar. Ich wusste nicht, wo es durchging, ich wusste es gar nicht mehr. Ich wusste nichts mehr sehen, want du schickst mir in die Knie. Du bist mein Schemerland, Schemerland, fantastisch war, fantastisch war, fantastisch war. Schemerland, Schemerland, fantastisch war, fantastisch war. Du hast mich doch gefunden, du kriegst mich ganz allein. Die Lampe angesprungen, ich hoffen, dass du lebst. 80 Jahre later, Ostraßen an die Gang, samen lezen op de bank, met die keuken in mijn hand. Schemerland, fantastisch wat, wat fantastisch wat, wat fantastisch wat. Du bist wie Schemerland, Schemerland, fantastisch wat, wat fantastisch wat, fantastisch wat. Muziek naar voeten en kabaal door de school. Van varen aan de bloze, mooie ratjes en de moord. Die kapjes was gelopen, soms de kapje drinkt vooral. Nu ben ik met die dronken, want nu is het carnaval. Ja, du best mijn leeg. Ja, du best mijn leeg. Ja, du best mijn leeg. Du best mijn leeg. Fantastisch wat, du bist wie Schemerland, Schemerland, fantastisch wat, fantastisch wat, fantastisch wat, fantastisch wat. Heb je nog behoefte aan een echt LVK-liedje? Straks de 20 beste liedjes van het jaar. Op deze zender. Moet je nog mee stemmen? Ja, en tuurlijk. Vastelovensfeest van het jaar. Ja. Leuk? Maandag zien we er weer. En in het weekend natuurlijk heel veel herhalingen. Ja, van ja, het en programma. schieren. Ja. Lange kwartslag. Mensen, vorige week in mijn oor af. Wordt er bij me gaan gebeld. Staat een man voor de deur. Fijn pak aan, fijne schoon, fijne sleeps. En hij stelt zich voor als Henk. Hij zegt, ik ben Henk, regiomanager Zuid-Nederland van de Staatsloterie. Alsjeblieft, een envelopje voor dich. Ik ga nou, maar gefeliciteerd. Ik gans nerveus, ren naar binnen, maak het envelopje open. En wat denkt ze? Er staat in, Kwatser, 50 miljoen euro gewonnen. Ik roep naar boven om mijn schatje. Ik zeg, schatje, pak de koffers, we hebben 50 miljoen euro gewonnen. Maar Kwatser, fantastisch zit niet met je. Moet ik kleier inpakken voor een warm land of voor een koud land? Ik zeg, dat maakt me niks uit, als ze maar opsodemieters.